Het project Slakje in het biobakje, van waar is dit project? Dit is georganiseerd door de 4 gemeenten, de DDDFK-gemeenten, met de Klister. En de twinne is hier van de morgen. En die ben krijgt al die zijn bakje mee en er is een hele lesmateriaal voor ontwikkelen. En dat is volgens mij wel aardig slagen. Nou, voor ons is het gewoon heel belangrijk dat kinderen zich realiseren dat je afval moet scheiden. En ook wat er nou precies met het afval gebeurt. Dus als je het hebt over het GFT, het groenafval, ja, daar kun je compost van maken. Dus het is van belang dat dat gewoon apart in de groene container gaat. We hebben vragen gesteld aan 4 wethouders en we hebben nog over de natuur gepraat. Wat voor project is dit? Over slakken, dan heb je een bak en dan en die slakken die gaan dan eten en die poepen dat weer uit en dat is hummus en dan moet je dat in de natuur dumpen. En hoe zit het met de afvalskering op het gemeentehuis in Dongendeel? Nou, dat kan beter. Want wij zitten in Dokkum eigenlijk een beetje klem. Wij skeren in Dongendeel het green heel goed van het griezen. Alleen in Dokkum is dat net mogelijk. Daar gooien we het in de ondergrondse containers. Maar daar is voor u nog wel een slag te maken. Dus daar kunnen we echt nog wel wat aan doen. Voor kinderen gewoon een heel mooi leermoment om te zien van ja, hoe zit het nou precies? Hoe wordt compost nou eigenlijk, hoe ontstaat dat? En vervolgens, ja, wat kunnen we er dan weer mee doen? Dus het is heel leuk dat in de klas zo'n bak komt te staan waar de slakken volop hun werk doen. Dus als je een appel eet en hij is op, dan moet hij net in de grieze container, maar dan moet er in het biobakje. En dat leeg je dan daarna in de grote groene container. Want dat kunnen we heel goed gebruiken om weer compost van te maken. Volgens mij had je een mem die had al zijn bakje. Ja, mijn mem die gooit het er meestal alleen of een van mijn 4 zussen. Dus ik doe dat bijna nooit. Alleen sinaasappelschilletjes en zo en denkjes van fruit en zo. Met ook net alleen geen plastic of zo. Dat jat er net in? Nee, dat jat er net in. Nou, ik vind het een hele goede zaak. En ik zou er echt trouwens versteld van wat de band er al hier over weet. En dat is net alleen dat ze dat met de les mooi kregen. Maar dus dat er thuis echt beslist wel wat gebeurt. Dus het is net alleen de band, want let wel wijzen, de rommel die nou buiten door vaak laat, dat komt er onder andere door de ouderen. Ze krijgen een hele onderzoekshoek krijgen ze mee. En dan kunnen ze zelf zien, toch dit slakje wat ik hier op de hoorn had te bestuderen. Kunnen ze gewoon zien hoe bijvoorbeeld slaat, als het een beetje slaat, oerhaast, hoe dat weer opeten wordt. En die slak die poept dat uit. En dat is dan weer goede groen voor nieuwe planten. Wij van de gemeente vinden het heel belangrijk dat afval goed skieren wordt. Nou, bij GFT weten we dat een heel soort mensen dat ik al doorheen. Er komt heel veel GFT komt gewoon in de groene container. Maar er zit ik nog altijd ongeveer 30% in de grieze container. Nou, daar willen wij dat uiteraard net hebben. Want op het moment dat dat afval in de grieze container komt, kun je het eigenlijk niet meer recyclen. Het zijn eigenlijk cirkels. En als je dat weet, en dat willen we dus bij slakje en het biobakje ik heel graag onderbij leren. Als je weet dat het cirkels binnen. Nou, dan vind je het eigenlijk zo moeilijk net meer om te scheiden. Dan weet je waarom het is.